Hello everybody. Gundag. Assalamu alaikum. Sat Sri Akal. Namaste. Today we're going to make some Mediterranean kebabs. That is very famous in Arab countries and all Middle East. Vandaag we gaan maken Mediterranean kebab. Dat is heel veel bekend in Arabische landen en bijvoorbeeld Marokko en andere Arabische landen ze eten this kebab and the barbecue. And we're gonna know. For the kebab you have no need to mutton, meat, lamb, mutton, and calf fleece. And you have nodig, curcuma, turmeric, coriander powder, the cumin powder, ginger powder, and black pepper powder, and red paprika powder. And the coriander natural. You need 2 pieces of garlic natural and coriander natural. You see, and that we're gonna be smashed the garlic. First we're gonna do, we have to wash the meat. Eerst we have die wassen, die laamvlees, omdat nu is door die corona is moet altijd voorzichtig zijn. Okay, we're going to wash now mutton. We gaan wassen die laamvlees nu, omdat het moet nodig door de bacteria en nu we gaan drogen. We gaan drogen die vlees. We're gonna dry to mutton now. Because don't have to be too much water. Je moet niet veel nat zijn. Je moet een beetje drogen. We gaan nu die snijden. We're going to be cut it in blocks. We're going to nu snijden in de blokken. Zo die brochette maken. We're going to cut it in blocks. You don't worry if you have little bit fat with that. Maak niet zorgen als jullie hebben een beetje vet bij, omdat is altijd nodig als voor barbecue. Is voor een beetje die zacht zijn, die met zacht met die vlees, met de vet is een beetje blijft zacht. En het botje wegdoen. En dan wordt
we have the new vlees gesneden. And we cut already meat. And now we're going to cut onion. We gaan nu rode onion gaan snijden. Wat jullie zien wat heb nodig, hoeveel bedrag jullie gaan gebruiken van de vlees. En je kan meer doen. Ik heb nodig 1. En we gaan nu die snijden. En we gaan wassen nu. En we're gonna cut it 4 pieces. We're gonna snijden 4 stukken. And we're gonna mixer. We gaan die mixer en die. We gaan die mixen here. Because you need very tiny. Jullie hebben nodig heel kleine stukken. We have now the onion mixed. I grind the red onions and now we're going to mix it with all spices. Nu we gaan mengen met alle kruiden. Where all onion grind it already. We mix the rode onion. Now we gaan op de vlees smeten alles. En dan we hebben look. We gaan die look. Nu we hebben rode paprika poeder. Dat doen we 2 lepels. Kurkuma ook 1,5 lepel. Coriander poeder. The coriander powder also you do in turmeric 1,5 spoon. And the cumin ook 1,5 lepel, 1,5 spoon cumin, ginger powder, 1 spoon, gember poeder ook 1 lepel. En dan peperpoeder 1 klein lepel. Pepper powder 1 little spoon. After you throw this azan, alcohol azan. Why we do the alcohol azan? Because with this the meat stay soft. You don't got hard brushes. Met deze azan, waarom we doen? Omdat met deze de vlees blijft zacht en mals. En jullie hebben die heel malse brochet. Anders die gaan heel hard worden. En nu we doen die koriander. Gehakte koriander natuur. En dan doen we ook zout. Zout als jullie hoeveel, how much you eat salt you can do it. Hoeveel jullie graag. En dan we hebben olijfolie. En jullie hebben niet snel nodig voor
beter één dag voorhand marineren. Dat geeft heel goede smaak. If you didn't know it so quickly, you can, if you know tomorrow, you do one night before marinate. And if you stay in the spices, it's give very good taste. You never forget it. Like me, I did it yesterday. Marinate for me. It's one night. See, it's very good color, and it's already soft because if it stay in marinade, it's very soft. Als die blijven in dat marinade, die vlees gaan helemaal. En als die hoe lang die blijven, en dit is meer. Zie dat is kleur, nu, donker kleur. En welke ik heb nu marineerd, jullie zien dat een licht kleur. Omdat die nu just gedaan. You see that it's dark color because it's yesterday, and that's a light color because I just did it. And that's why I have to stay a little bit longer in the marinade, and then you have very good meat and very tasty. And you have very good taste on that. Now you have green these, and you see already this one. Now later we're gonna make. I'm gonna put on barbecue. Nu jullie hebben gezien, maar we gaan straks een barbecue aandoen. In tussentijd we gaan een dessert maken. In meantime we're gonna make one dessert. Okay? Follow me, please. Thanks. Okay. We gaan dessert maken. We gaan beginnen met dessert. We're gonna start with the dessert. Because after the hot barbecue you need a little bit cold dessert also. Na de warm barbecue niet nodig een beetje koude dessert. Ik heb die kleine recipe hier. I have a little recipe here, so you can see. Jullie gaan zien dat is amandelen, walnoten en pistache. En fruitgums en echte zafran. Maar jullie kan die kopen ook, die zo zafran, jullie kan kopen in de Arabische winkels ook. You can buy that in the Arabische winkel, this saffron also. You see. Okay. Then we have the vanilla sugar, the iedereen candy. Dat ze kan overal kan een winkel kopen. En kristalsuiker 2,5 lepel. 2,5 spoon is sugar. And vanilla sugar you can buy everywhere. And 1 liter milk. 1 liter melk je kan gebruiken. We blijven roeren. Een beetje tot de melk is niet kookt. En daarna we gaan die dingen in doen. Dat is voor decoratie op de dessert. That's for decoration on the dessert for children. We also think about the children because now is children mostly at home because of corona. Kinderen meestal thuis nu door die corona en nu is de vakantie also ook. En we ook denken over hun omdat die voor de decoratie, voor de smaak voor kinderen die graag die eten zo dessert. En dat is een gezonde dessert, dat is niet zo. En je kan de suiker ook minder doen als jullie niet veel suiker eten, kan ook een beetje weinig doen. En dat is heel mooi. We gaan zelfs wanneer het is klaar. It's very beautiful when it's finished. You can see is. And you can make it at home. It's easy, very easy. You have find material at home always. On the milk is begin to cook. Our milk is gonna be cooked now. It's boiled. We're gonna pour the saffron here. You see,
give a little bit color and give the color from the saffron. En daarna we gaan een beetje van walnoten, little bit for walnuts and almonds we're gonna do because it have to be also soft. Omdat die moet zacht koken ook binnen die melk. En dan we gaan doen suiker in. En blijf roeren, hè. En niet hard vloer. And you stir it slowly, but not on the hard flame, medium flame. You cooked it a little bit long. It took around 15 minutes like that to make it short, very good cooked. And after you pour this vanilla sugar, vanille suiker in gedaan. Je blijft die roeren tot die melk is niet dik worden, beetje. We stir it till the milk is not thicker. Stir. Nu we zien, hier is melk is goed gekookt. En zie de kleur, licht creamy. You see the light cream color because of saffron. Daarom voor de saffron, deze color is geel worden, licht geel. So de bedoel is nu is bijna klaar. Nu, ik heb hier maïzena. I have now cornstarch. You can pour it little bit because you can do it in een klein beetje. Die saus die pudding is dikker te maken. You pour it little by little because of make this a little bit thicker, you know. En dan blijf roeren. Even en nog zien hoeveel je hebt nodig nog. Ook niet veel doen omdat dat kan die heel omdat dat nawerk van maïzena is een beetje even wachten en roeren. Dan don't pour too much at once because it's after work from the cornstarch. It's a little bit waiting and stir it. Now you see milk is already thicker because of cornstarch and it's ready. Now jullie zien dat deze dikker worden, een beetje zwaar worden. Now we gaan zelfs gieten in de bowls, in de deze bowls en in de frigo zetten voor 2 uur. Voor die afkoelen, een beetje eerst afkoelen, daarna in de frigo steken. We're gonna be put in frigo. We put in the bowls and we put in frigo for 2 hours to the cold. It have to be served cold. You see, now our dish is ready. And later I'm gonna show you how to put in the balls and yeah. Okay, now see our barbecue is ready now. I put all all brushes, so spears from barbecue,
as pickles of barbecue. You see onze barbecue is nu klaar en ik heb die opgezet in de brochet. Alle kebab. Nu even rustig bakken. Niet zo laag zetten op de vuur, anders die gaan direct branden. Moet rustig koken, maar dit duurt niet lang, dit is snel koken eigenlijk. Onze kebab nu is bijna klaar. Our kebab is nearby ready. See what is a very beautiful color. You see, it's a very nice color. Okay, nu is onze barbecue is klaar. Kebab is ready. Our kebab is ready. It's you see, it's a very beautiful color and it's very soft, smooth. You see, very soft, and it's you can enjoy it. Jullie kan die amuseren met deze een heel goede smaak. En ja, met een paar sausen. Je kan mogen kiezen welke saus jullie willen hebben. Also, you can choose your sauce with that, which one you like. And here also our dessert is also ready. You see, onze dessert ook klaar. Je ziet, dat wordt volwassen ik heb gedaan. Heel voor kinderen graag een beetje kleur en zo. Dat zachte fruity gums. The soft fruity gums for children like it. That's for adults. Kijken my video and doe met like and subscribe that and abonneer my channel en doe maar dit thuis. Dit is heel gemakkelijke recipe en dessert ook. En amuseer die. Do it at home. And thank you very much for watching my video and do it at home. It's very easy recipe, you know. And thank you and see you next time. Prochaine fois, je vais essayer faire ma vidéo la France, langue France. Salam alaikum, Eid Mubarak pour tout le monde, bon Eid, amusez la vie. Merci beaucoup.